Nou, net huggen, dan vallen we eraan af. Dit is huggen. Ja, is goed bait. Ja, hallo, wat heb je maar mooi hoeske. Ja, wij gaan naar school. Oh, je kunt squallen. Dit is de heksenskwallen. Ja, al die verschillende locaties. Ja, en de videoclip die komt dan bij het boek, zeg maar, zit een koor en dan komt ze bij de clip. Goeiemorgen, een nieuwe week, een nieuwe weekvlog. En deze week te zien, wie binnen naar de Vallon. En wil naar de Boaterstuin, want het is schitterend mooi waar. De zon schijnt volop, de jas hoeden het in zo'n. Dus lekker boatje met de ben. Oeh, dat is wel lastig, hè? Dan moest van hier naar de oren. Dan moest hier heen en dan gost naar die, en dan gost naar die, en dan gost naar die, en dan gost naar die. Probeer je dat te zeggen. Naar de oren. Ik ben niet. Ja, met God Sabiri. Het is te zwier, denk ik, hè? Ja. Nou, dit is toch wel bijzonder, hè? 2 weken waarom. Hier we nog iers en sneeuw. En ook zonder jas, in het centje. Het is uniek hier in dit landje. Dus je hoe het gaat. Nou ja, daar helpt hij toch? Spring er maar op. Daar gaat ze. Doei. Daar gaat ze. Alright. Oh. Zeg die even helpen, Lois? Jij bent klaar voor? Daar gaat ze. Heksenmoeders, kan je wel helpen? Ja. Hoppatee. Klasse, Lois. Ja, dan ik zo lekker even. Ik kom net maar mijn kont door de groe, hoor. Ze stak wel eens van die filmpjes, dan van die mem. Dan bij de kont door de modder. Oh jee. Dat is klaar voor jou? Ik ja, haast bij de groep. Ah! Woe! Hoppatee. Wat haast, een glierbaan. Ja. Zo had het al dier. Oei. Nou, driving. Oh, dan weer met duzelig, hè. We hebben helemaal duzelig op. Oh, hey, wacht, jullie. Oep. Nee, mama trouwen. Dat is kind wel. Kom maar staan. Dat vind ik het te leuk. Oh, nou, net hudden, dan vallen we eraan af. Dit is hudden. Ja, is goed bait. Ja, maar als het heel hudden is, dan kun je het eraf sweepen, hè. Hoppatee, hoppatee. We hebben al duzelig. Nee. Nee? Nou, ik hoor je. Ja, hoor. Ja, bij de baan aan het boatje en dan kunnen we mooi fietsen. Krijg wat. Je hebt wel op een web. Dan kun Jaren en ik even fietsen. Waar fietsen we heen, jongens? Het is te dikke squad, die zool. Ja. Ja. Je doet? Net rookhoekelier. Lekker, man. En maar weer maar een potje, hoe heet dat? 4 jaar op rijden, want in jaren. Waarom mij 4 jaar op rijden? Oké, dan komt Lois bij tante en Ilda bij jaren. Nee, goeie. Oh, doe je hem reed. Dan begin ik eerst. Doe ik de gele jenen. Welke doe je? Maar hem inreden dan. Maar is toen nou aan hier? Ja? Wat die mintes? Oeh ja. Dan mag ik wel, hè? Ja. Doe ik die. En ik denk dat ik al won heb, want sugar eens even. Oh nee, chips, doe ik hem in de verkeerde. Ach, nou, wat vervelend. Nou, dit gaat wel wat gek naar helemaal niks. Lukt dat? Of mag ik helpen? Hé, duzelig denk. Nee, Nee? wat ik zeg ik lezen. Oh jee. Oh jee. Hallo, wat heb je maar mooi hoeske. Ja, wij gaan naar school. Oh, je kunt squallen. Dit is de heksenskwallen. Ja. En dit is de heksenjuf. De hek, ik zeg het wel. De heksenjuf. Ruzie maken. Geen ruzie maken. Geen ruzie maken, joh. Nou, dan plof ik hier even deel. Even in het centje. Ja, dat redt er maar, joh. Kijk wat. De glierbaan. Allebei de glierbaan. Nou, zullen we eens even chef. Hallo. Oei. Oh nee. Chillend. Chillend schommelen. In de kraaien. Ik nog een stoomstaf. Oh, de toverstaf. Zit die in bewaking? Oh, de toverstaf. Beste maar weer. Is heel groot. Is die goed bij het Maren? Ja,
lezen, dat is echt leuk. Dat is misschien, dat lijkt het me wel wat beter, ja. Ondertussen beziek het Lois dan. Ja, daar gaat ze weer. Je wil lezen? Oh, jongen. Je raadt haar al helemaal zelf, man. Nou, hier een goed idee, want we zijn hier nou in de Vallon. En dan werden het Pakenhein. En we zijn weer zo gekrekt even om het hoekje dat er thuis is. Oh ja, die nog even. Ja. Dus we zullen even zien dat het oer-Pakenhein er is. Even krekt even een huis zitten. Ja, kom maar. We zijn bij Pakens in huis. Zullen we zien? Van mij zou ik er al zitten. Ik denk dat er wat thuis is. Kom maar. Ja, daar zwaait er al. Kom in. Nog lees ik eens even niet. Dat is boekennacht, denk ik. Dan ben je toen een babychild, als je dat wel? Hetzelfde als Jiske. Ja, hetzelfde als Jiske. Ja, ja, maar jij kijkt een heel groot beurt. Heel joekel groot beurt. Zullen die lezen even niet meer? Maar nu gaat hij hier. Ja. Ik wil hier gaan. Ja. Hoi, Paken. Zeggen ze we dan? Hoi, Paken. Hoi. Nou, hoi. Ja, hoi. Wie in Buitenbad? Dat willen ook fris. Wie zijn we zo nog gekregen? We zijn in de Baddenstuur geweest, hè? Paken bij van dit. Ben we er al? Mama, daar nog veel. Doe. Wie allebei. Hoor je hem allemaal? Oh, ik dacht Paken even. Nee, wie Hoe weet je, Paken? Goed. Mooi. Oh, ja. Maar ik hoef het net loerder Paken, hè, bij hun beiden. We hebben net vrolijk van. Ik krijg nog maar even met de voet op. Ja, heel verstandig. Heel verstandig. Ja, als ze om Pakenheim denken ze ook aan het orgeltje, hè? Ja, ja. Ja, dat is in je. Mooi. Grappig, hè? Ik ben Klaasje. Oma Boorte. Oma Eppie en oma Piet. Oma Piet lijkt het vet wat op Gerard van vroeger, ja. Vet schattig. Zo schattig. Ja, dit zijn alle oer-Pakenheim scissors. Zaken. Oh ja, daar heb je verder nog vet lied. Het is echt een baby op die man. Dat is toch wel een hele rijkdom. Dat zo'n oerpaken nog echt... zou ik er niet maar van zien oerpaken is. Dat is toch wel heel mooi. Dit. Als paken had ik altijd al heel lekkers in huis, hè? Nou, meer dan tante thee, want net Lois. Volle meer keus. Oh, bof komt. Applaus! Woe! Dat paken ken het wel heel goed, hè? Ja, dat ken je niet. Ik ben ook bijna vroeger. Ja, dan paken ze ook altijd fanatiek aan het oefenen. Ja, Ja. al daar hè. Ja, ja. Ja, geen woorden. En dan bloost ik even soepel in de vingers natuurlijk. Ja, ja. Ik denk van vingers is heel goed. Ja, krijg ik wat. Applaus! Hey, als je met de vrolijk bent, dan zoen heb je de vogeltjes, maar vogeltjes maar ik ben bang worden, hoor. Goed, hier altijd zuster. Hallo, hoe is het, hè? Weer is een nieuwe komen. Oh, wat is... Alle kleuren. Alle kleuren. Tante, ik ga mijn eerste tosker uit. Ja, laat me eens even zien. Oh, cool. Ik kan zo'n patatje doorheen eens komen, hey. Precies. Tweet. Hier is een hele beeld. Zie je hierop staan? Dit is een vogelwedstrijd. Zijn we dan vogeltjes tot horen een keer? Ja, vogels. Oh, tot horen een keer. Geef eens aan de hoes, Een joh. keer. Je mem komt aan ik weer om je hem op te halen. Dus, maar die kant aan maar weer op. Echt. Echt weer. Gaat snel, hè? Ja. Ik zei weer, maar die bewijs die voelde me helemaal gek. Je zult meteen wat voor lawaai dit. Nee, ik ben net bent die drokte. En we gaan erop nemen. Ja, al je verschillende locaties. Ja, en die videoclip die komt dan bij het boek, zeg maar, zit een koor en dan komt straks bij de clip. Ja. Even spraakshow, wat we maken van videoclip natuurlijk. Nou, wat vindt Paken ervan? Mooi jongen. Gebeurt prettig, hè? Oh, ja. Ik heb Paken nou wat zien en dan is je nog steeds naar je ding. Ja. Maar dat zei de gebeurt al, ik heb zo een folie. Nee. Nou, hier komt aan ze wel dat Paken met Sjinkers. Het is nou nog beschermen, maar dan heb je Paken met vaker zien. Maar dat gaan we wat beduinen de laatste week. Ja, weer. Doodpaken, het oren keer. Doe even. Zeg maar het oren keer. Een keer. Doe leren. Doodpaken, het oren keer. Ja. Bedankt. Oren keer blijft wat langer, maar we zijn die ken nog mooi even. Ja, ik heb mooi. We zijn toch in de buurt. Ja, dat is. Zeg je hem doei? Doodpaken.
Oké, jongens. Wie wint? Wie de geiten? Want dit zijn nieuwe geitjes, toch? Ja, deze is er. Dit is, hoe heette die? Of had die nou Bebe. Dit is Bebe. En die is Snoopy. Snoopy. En deze is... Oh, ze vinden het een beetje spannend. Ja, want de ene geitje is echt zwanger, toch? En dan krijgt hij babygeitjes. Shit. Hoi, ik ben een olifant en ik ben naar tante Tiff. Oké? Ik neem je mee. Hoe is het game? Is het goed bij de geitjes? Ja. Oh, gelukkig. Nou, ik kom zo even bij hem zien. Maar je maar even wat jou zeg maar wat biks. Ja, goed. Otsa! Nou, voor mij valt het wel in de smaak, de nieuwe geitjes. Maar ik doe eerst een bakje koffie. Ik kom zo weer rond bij hem en de geitjes. Daar geht's. Ik zit dus even bij de jeugd zien. Ik heb de geiten al mekker in. Ze binnen juist elkaar. Nou, dat weer eerst wel wat wennen natuurlijk. De bok is voortgegaan, want die bokte. En dat was eigenlijk best wel spannend, want de koene bandjes net meer in het kamp. Ik heb hier al een paar keer een bok in mijn kont gekregen, dat vind je net zo fijn. En nu kunnen we bij de geitjes in het kamp, hè? Dus dat is wel heel mooi. En nou, we konden de bok ruilen zien één van deze twee geiten. Er zijn twee naaien bij elkaar. En één daarvan had babytjes in de buik. Dus toen skillers mij. Oh cool, maar het is wel lekker waar. Maar even echt naar de kleintjes staan. Jawel. Dat mij was de sleutel hing het er om mijn hoeken. Hey. Oh, hing het er daar? Oh, hi. Hallo. Nou, dit is dus naar. En als het goed is, had hij jong in de buik. Even zien. Dit is hier nou de witte. Hallo. Dan mis ik alleen nog de zwarte. Hé jongen. Hallo. Nou, dan even wat uit naaien. Waar is die oren dan? Waar is die zwart? Oh, daar. Tja, hallo. Dit is een hele vrolijke snuiter. Die huppelen je juist erop. Ik ga namen van wie mij Oh ja, wie mag nog namen? Oreo, want die is een extra iets. Oh, dat vind ik echt een supergoed idee. Nou, we moeten dus nog namen bedenken, maar Ian is al bekend. De zwart-witte die heet Oreo. En hoe moet er reden? Ik zal even Jerry, hè, bij de bandjes. Hi jongens. Hey, wie had al een naam voor die zwart-witte? Dat wordt Oreo. Maar hoe moet die oren twee heten? Ja. We hadden eigenlijk nog net namen voor die geitjes. Hoe moet die reden heten? Snoopy. Ho, ho. Snoopy, man. Waar moet Snoopy heten? Welke heet Snoopy? Waarom springen ze Als ze, weer op? nou, als ze een beetje ruzie om water, als eerst brakjes krijgt, denk ik. Een beetje rangorde. Snoopy is de brune. Oh jongens, die heet Snoopy. Ja. Dus Oreo, Snoopy en deze dan? En Bebe. Oké, wat het Bebe. Oreo, Snoopy en Bebe. Hoe gaat het je? Ik wil vragen, maar iets is digel. Ja, klopt. We gaan ook nog twee, hè? Ja. En weet je wat het mooiste is, jongens? Paken had het zo makken dat ze aansen wel losboeten kennen. Maar dan eerst een stukje hek bij, maar dan kunnen ze aansen hem wel lekker los bij de geiten. Is dat net mooi? Dan hebben ze wel heel volle ruimte. Nou naaiden ze hield dit uit. Want ze groeven hun helemaal onder de hekken erom. Maar Paken had nou de hekken helemaal in de groen groeven. Dus dat is wel heel mooi. Nou, dan worden we tegen, want ons naaien ze aan niet. Ja. Want Joen, ik zie Joen nog wel even bij hem. Beetje extra in de gaten houden. Ze binnen juist de skrek aan. Dus even in de gaten dat alles goed gaat. Vooral diegene die waarschijnlijk zwanger is. Even in de gaten dat er s'nachts wel binnen sliepen, mij van horen. Maar op zich, ja, ze binnen een beetje, maar op zich gaat het heel best, vind ik. Dus ik denk dat het wel een goed trio wordt zijn. Nou, maar een bakje koffie in, Sint. Wie doet je wat? Hoe mooi is dit? Boeten knutselen. 3 weken geleden zijn we nog aan het rijden. En nu ben we boeten aan het knutselen. Hoe is het mogelijk? Die beppen ken ik alles, hè? Wat ga je meidjes in dit? Wat is dit leuk trouwens? Nou, ik ga hem draaien. Oh, dat Papierstrootjes. is leuk. Blomkes kennen meidjes. Wauw, Als Lois. je hem al zag, is het doen. Mooi. Oh, wat schattig. Ze werden gezegd, En dan was het er nou op, Lindy ja, Lois. dan dubbel vouwen. Wat leuk. Zeg goed. Ja, ik doe nog een bakje koffie. Zweren. Wie is weer wekker, jongen? Is dat niet grote nicht? Zwerk op een wip. Oh, grote heuvel, man. Zitjes, hè?
Wat staat erop? Wel heel voorzichtig, Hilde, hè? Want als ik er misschien met de holletje in. Zit Ik heb wel staan. Ja, ze speellight ook op de grond. Zal ik die pakken? Voorzichtig, denk op zijn holletje, hè? Dit is mooi. Dit is cool. Ze is op een motor, man. Heerlijk. Nou, mooi. Ik ken net heerlijk met de band. De hele middag lekker boeten. Wat willen de meesten mee? Lekker, man. Het enige jaar weer wat keutels onder de schoen. Hè, kamerwachter. Ik heb hele handige schoen, al mooi wit. Dus ik mag thuis aan en ontpoetsen, maar dat hindert niks. Dat is weg. Het wie werd een prachtige week. Van nou successen, vond dit nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtong omheen en vergeet net te abonneren en te liken. Want na dit vlog, hey hoi.